Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De Frieske bouwvraat wankelt. Door de economische crisis verwacht het haast de helft van alle bouwbedrijven een flinke omzetdaling en 30 ontslagen. Uit cijfers van de Kamer van Koophandel blijkt dat liefst 10% van alle ondernemers hoe wagen het maar haar bedrijf op te houden. Boven dat verwacht het 24% van alle Frieske bedrijven een drastische daling van de omzet. Maar de echt grote klappen vallen in de bouwsector. In die sector zal op grote schaal saneerd worden moeten, maar ontslagen als gevolg. Bij Maantje is verschrikkelijk vol zwaar. Absoluut. Uw afdeling heeft een 246 leden. Ik ken ze net alle persoonlijk, maar ik ken een hele grote groep wel persoonlijk. En ik weet dat er achter een hoop voordaden een hoop leed en ik stille jarmoed is. Het is echt, het is kom en kwel. Tialf krijgt een nieuwe supportersring en een nieuw dak. Dat in de opvallendste verhoring is nood het I-stadion op het Jervin voor 50 miljoen euro renoveerd wordt. Er moet een ring om het hele, een soort zwemband noem ik het maar, om het stadion heen. Dat straks ook het gewone publiek, en niet alleen de VIP's, maar er overdekt kunnen recreëren. Maar het belangrijkste is dat er een nieuwe koelinstallatie komt die het volle minder energie broekt. De verdachte in de Hazer zedenzaak het strijden hier celstraf kregen, waarvan 1 jaar onder betingst. De man is nevens de rechtbank schuldig aan ontucht. Uiteindelijk wienen 8 jongens van tussen de 13 en 16 jaar slachtoffer van de 22-jarige man die te actief wie in Haas als jeugdtrainer. De jongens kwamen bij hem uit de buurt, hij liet ze bij hem thuis door hem heen rennen en helle daar seksueel genot uit. Het misbruik vond plaats tussen 2006 en 2011. Door de bizarre combinatie van seksuele handelingen heeft verdachte op grove wijze inbreuk gemaakt op de seksuele integriteit en het zelfbeschikkingsrecht van deze minderjarigen. Dat zij deze handelingen onvrijwillig ondergingen blijkt uit de videobeelden. Een van de beide bemanningsleden van een werkskip die het vermist waren op IJsselmar is voen. De helikopter die de Maraus-zieket het hem al voen. Dat heeft het korps landelijke politiediensten bekendmaken. Het stoffelijk omschot is intussen uit het wetter helle. De ooropvarende van het sleepeke uit kwam wordt nog vermist. Ze dienen een neet oprop nadat haar een skip wetter maken. De helpdiensten hebben het zonken skip op hichte van Den Oever veromvoen, maar van de bemanningsleden wie eerst geen spoor te vinden. Vanmiddag er nog maar sonar dreigt. Kielstra ambulancevervoer verhuist naar een oorplak in Drachten. De bestaande locatie is de Lieds en voldocht net meer aan de Eersken. De plan leest zien in kleer, maar nu liet Kielstra voor 6 miljoen euro een nieuw gebouw zetten op industrieterrein Aaszoon Noord, naast de nieuwe meldkamer. Met Kielstra werken in totaal 300 mensen, verdeeld door 10 locaties in de provincie. Zo'n vriendelijke waarschuwing wordt de 17-jarige Rianne Hofman uit Ljouwert vermist. Rianne is nu elke dag van Hoes voortroen. Vrienden het ze nog maar haar bellen, maar daarna is er niet meer van haar jet. De familie heeft gutte zwargen en daarmee de politie inskeren. Ze zal ongetwijfeld bij kunde zitten. Ze had mooi in het weekend dus mooi een agentje van bureau Ljouwert praat en het ging goed met haar. En we hadden net het idee dat haar wat slim zou komen is. Ja, alleen ze is leerplichtig en de ouders willen natuurlijk ook heel graag dat ze weer thuis komt. En ja, we proberen om dat van te krijgen. Het Fries Museum in Ljouwert is hartstikke klaar. De opening zit als eerst gepland in september Takamir. Er wordt nog druk werken, maar de contouren van het nieuwe museum zijn al zichtbaar. Op elk van de 3 verdiepings komt een grote seel, mooi eromheen een lietsere expositie rond is. Het mooiste vind ik dat je fantastische zalen hebt. En het mooie vind ik dat er interactie met de omgeving is. Het museum wat zo naar binnen gekeerd is, dat is niet goed. Het museum is een onderdeel van de maatschappij, dus dat is naar buiten gekeerd. Dat richt zich ook op die omgeving. En met dit gebouw, wat aan de voorkant helemaal open is, stralen we dat ook uit. Het waren er nog. Het is en vannacht zacht, een graad als 9 en het is meest bewolkt. De zuidwestenwind die helpt onnood krachtig. Morgen op een nieuwe protte bewolking, eerst nog wat ruim, maar middags komt de zinnen erbij en dan wordt het 10,5 graden. Dus ziet een matig en vrij krachtige westenwind. En dat zag je deze goed. Je kan hier dadelijk zien naar Heer en naar Check. En ik meld me maar meer Fries Nijs Aasters om 6 uur.